is zover. We dachten dat we ervoor klaar waren, maar Looplie lag nog onder het stof. Maar we kunnen nu eindelijk beginnen. We zijn weer in de stemming en we beginnen met de 59ste avondvierdaagse hier in Venray. Welkom allemaal, welkom vooral aan de wandelaars die klaarstaan om te vertrekken. Donderdagavond was het na een jaar te wachten weer zover. Voor de 59ste keer ging de avondvierdaagse van start. Onder een stralend zonnetje gingen zo'n 3200 wandelaars, veelal van de basisscholen op pad, via de 4 routes. Ook dit jaar weer een flink aantal. Het animo voor het wandelevenement is nog steeds groot. Ik denk dat het gewoon een hartstikke leuk evenement is, ook voor de kinderen. Ze hebben vooral heel veel lol en zijn toch bezig. Zeker als het een beetje mooi weer is, dan is het reuze gezellig. Overal langs de routes met publiek. Dus ja, het is gewoon fantastisch om mee te lopen. En ik denk dat als je uit Venray komt, dat je zeker als kind ook de vierdaagse meegelopen moet hebben. De 4 afstanden, 15, 10, 5 en 3 kilometer, vertrokken vanaf het Schouwburgplein en komen zo door vele wijken en dorpen van de gemeente. Voor de wandelaars van de 10 kilometer was een eerste rustpunt op de Molentrefweg. Dan zingen wij zijn van de toverbal, wij zijn van de toverbal. Dames van groep 6, 7 en 8 van de Meulenbeek. Ik moet echt zeggen dames, want waar zijn de jongens? Ze zijn te lui om mee te doen. Zijn zij echt te lui, denk jij? Waarom doen ze niet mee, denken jullie? Ze moeten alleen maar gamen. En hebben jullie niet, laat maar zeggen, al jullie vrouwelijke krachten kunnen gebruiken om ze te overhalen? Nee, ze moeten heel veel andere dingen doen. En hebben jullie nou net 5 kilometer pas erop zitten? Dan ben je nog niet moe, denk ik, of wel? Nee. 6,5 kilometer. Hoeveel kilometer loop jij dan dadelijk? Totaal? Ja, weet ik veel. 10. Ik dacht 10 gedeeld door 2 dat 5 was, maar hoezo 6,5? Vertel eens. Ja, zo'n 6,5. Typisch rekenen. Heb jij hard gelopen? Ja. En hoeveel kilometer heb je er al op zitten? Ik denk 5. 5 kilometer al in de benen? Ja, ik voel het goed. Ik voel het goed aan mijn zolen, ja. Aan je zolen. Zolen. En dan ga jij ook 4 dagen mee wandelen als begeleiding? Nee, dat kan ik niet aan. Ik kan maar 1 keer aan. Maar gaan jullie voor de overwinning of gaan jullie voor het plezier? Voor het plezier en allebei eigenlijk, ja. En overwinning. En jullie komen helemaal uit de smak, toch niet gelopen denk ik, of wel? Nee, met de auto's. Hey, en ben je wel moe? Een beetje pijn aan mijn voeten. Valt mee. Ja, wel een beetje. Maar dan moet je nog 5 kilometer lopen, hè? Ja, dat vind ik wel nog. Ja, dat vind ik wel fijn. Heb jij veel geoefend? Nee, Helemaal niet? nee. We zijn naar de McDonald's gelopen en daar is een heel bos en daar zijn we dan ingelopen. Ja, boshuizen. En dat hebben jullie onder schooltijd gedaan? Nee, we hebben niet met de klas geoefend. Heb je ook geoefend voor de vierdaagse? Nee. Nee, dat doe jij zomaar. Ja. We hebben nog niet geoefend eigenlijk. Normaal, we hebben wel geoefend, maar ja, 2 keer dan. En de liedjes en zo, kennen jullie die allemaal al? Of hoe gaat dat dan? Die hebben we al geoefend. We zingen de Meulenbeek. Dit jaar bestaat het evenement 60 jaar. En voor dit jubileum zijn al grootse plannen. Het grootste project wat we draaien voor volgend jaar is een documentaire die we uit willen gaan geven op DVD. Die gaan we volgend jaar tijdens onze jubileum vierdaagse ook verkopen.
En er worden op dit moment al de opnames voor gemaakt. Een documentaire waarbij we ook spullen vanuit het verleden, van 60 jaar avondvierdaagse, als rode draad door de documentaire, maar ook materiaal van Venraayse verenigingen die meelopen of meegelopen hebben, interviews met oud-medewerkers. Dus ja, het wordt een heel leuke documentaire en ik heb vol vertrouwen in dat dat geweldige aanwinst is voor iedere Venraaienaar. Dus volgend jaar kopen. De dagen worden er nog zo'n slordige 100 kilometer gewandeld door de kinderen en hun ouders. De finish is zondag. Om 13:15 begint het défilé en worden de lopers binnengehaald op het Schouwburgplein.